Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De simmer die is nou wel dien. Het is juist waar in Ljouwert van de week. En dus binnen er geen ideale omstandigheden voor Cambuur om te rijden op de wedstrijd in FC Emmen van Snijn. Die wedstrijd die wordt spelen, maar in de wetenschap dat Cambuur al een manjetje in Jong FC Utrecht de eerste overwinning behellen had, zoend de openingswedstrijd in MVV. Dat net alleen nog de Waard Ek voor het eerst weer een doelpunt maken. Fjouwer maar liefst. Dat is hartstikke belangrijk. We wisten dat we dingen goed doen. Ik kan een hoop dingen beter, hè? Maar dat komt wel. Maar dan is het belangrijk als het winst. Hè? En hoe het winst, dat is net belangrijk. Dat is wel belangrijk als het wint. Maar hoe, dat is het eerst het allerbelangrijkste. Hè? Maar dat er nog wat meer in gaat. De nieuwe spits, die begon in de basis al onder manje. Maar dat had hij bekeerpje met een waarom valt ze? Nou, gewoon een reactie. Maar dat pist hem eigenlijk. Dus dat is wel duidelijk. Hij is net topfit. Maar daar gaan we wel heen. We proberen hem topfit te krijgen. Dus hij had een lietse reactie erop. Betekent wel dat je hem dusdanig voorzichtig met hem doorgaat dat je hem in Emmen net in de basis beginnen letten? Nou, die kans is groot. Of we kapot draaien en met zo'n Michael Leeuw kapot draaien, ja, dan best beide kwijt. Dus je moet wat dat betreft heel toekschen hoe je dingen doet. Dat is wel jammer, maar het is wat het is. En dan moet ik dan als trainer mijn handelen samen met mijn jongens. Laten we hopen dat onvond de band nou brutsen is. Verdienend je dit sowieso goed met Cambuur dit seizoen. De Ljouwerters holden al 3 keer de 0 in zo'n wedstrijden. En dat is wel bijzonder omdat Cambuur in het vorige seizoen echt maar 3 keer de 0 holt. Daarop zitten ze nou dus al naar zo'n wedstrijden. Wat zegt dat? Dat we weinig weggeven en dan zie je dat ik soms ook weinig te doen heb en de 0 kan houden. En soms een redding nodig heb. Ben je tevreden over hoe het tot nu toe gaat? Jazeker, we verdedigen goed met z'n allen en we scoorden alleen weinig. Alleen, dat hebben we nu ook gedaan. Alleen als je weinig weggeeft en weinig de goals tegenkrijgt, dan dat geeft als keeper wel een goed gevoel. Poer beste keeper, goed forcing goal, is uit de goal goed. Voetballend maar we nog beter, maar een keeper zit er ten eerste wat een meisje in handen doet. Hij klaast niks, dat kan wel humor uit hebben. Ik kan niks in zijn. Het is jammer dat die handschoen net om die voeten kennen. Maar dat werd makkelijker geweest. Maar dan moet hij om leidje. En dus juist nou dat hij aan het groeien is. Ik voetballend. Mijn hand kennen, maar voetballend ik. En dat is heel leuk om te zien. Ja, met de opbouw. Ik bemoei me er graag mee. Alleen dat is wel nog iets wat ik vind dat ik kan verbeteren. Verdediger Brian Nieling keert waarom in de basis na een schorsing van 3 wedstrijden die te krijgen trotseerde kaart in de wedstrijd in FC Dordrecht. Net steende dat het verdedigend dus prima stiet, wil Henk de Jong Nieling de wol inzetten. Ja, zeker. Want ik denk dat we nog beter voetballen kennen. Dat we de bal hebben. Dat we verdedigen kennen we. Dat ken ik met Nieling. Maar dat we nog beter voetballen kennen. Nou, daar maken we wel heen, toch? Nieling van Mullen is een van de 3 wissels in de opstelling van trainer Henk de Jong. Verder zorgen we De Leeuw in de spits. Jonathan Afolabi zit op de bank. Dat maakt het dat er op het middenveld echt nog een plak is voor Nicky Soeren. Hij vervangt Michael Kieftenbelt. Cambuur begint goed in de wedstrijd in Emmen. Hier is er een botsing tussen De Leeuw en Luca Onbehouden. De keeper van Emmen die bleurt blessure lissen. Maar de scheidsrechter liet trog in en fluit het uiteindelijk voor een vrije trap. Maar de keeper van Emmen had wel last. Oerhouden nog die botsing met De Leeuw. Geen overtreding, schoen door de scheidsrechter, maar hij kan uiteindelijk verder onbehouden. En hij zal eigenlijk in actie komen matten, want die vrije trap, die stiert nog. Mark Diemers efter de bal. Maar de geweldige redding van de keeper, die het juicht en daar ik al er een voor had. Diemers heel dichtbij het eerste Cambuur doelpunt in het Kooistadion. Want dat is vanzelfs nog altijd net makken. Na die beginfase zakkert het spul van de Ljouwerters wat in. En zorgen we dat Emmen beter in de wedstrijd komt. De ploeg van trainer Robin Peter weet de vrije man goed te vinden. Hier een diepe bal die door de Efteling kop wordt door Tariq Mercera.
Onnedig, want hij hier naar de keeper te kennen. Dat wie ik de bedoeling, denk ik. Nou is het een hoekskop. Die komt bij Torben Rijn. Die besluit dus uit te helien en die bal die valt erin. En dan is de eerste kans van de wedstrijd. Ik voort dadelijk zijn doelpunt voor FC Emmen. Het is de Duitse middenvelder Torben Rijn die het nog in de jeugd van Bayern München spelen. Die het nou Emmen op voorsprong zet. Er is totaal geen druk op de bal vanuit Cambuur. En daar profiteert het Rijn van. Een tebekzetter voor de ploeg van trainer Henk de Jong. En de supporters, ze sjurren het alweer misgaan. Want ja, we weten dat Cambuur Oosa dreig scoort in dat eigen stadion. Dat er nog altijd net scoort is in het Kooistadion. En dat Emmen er weer uitkomt, dan wordt het misschien nog gevaarlijker. Dit is Ensona voorzet. Het is al 2-0, want Jalen Hawkins staat heel vrij bij de tweede peel. En hij zet zijn ploeg op een 2-0 voorsprong. Feest in het uitvak, maar wat een domper voor Cambuur. Viesten te makkelijk dit Ensona hier voorbij on Ottersen. En efterin is Hawkins compleet over de holle schoen. En dan staat het samen 2-0 na een goed jaloere spelen. En dan dreigt het weer mis te gaan van Cambuur. Ja, wat maak je dan als trainer? Wat kun je om de energie in de ploeg te krijgen? Nou ja, een doelpunt voor het skoft, dat zou in alle gevallen mooi wezen. Want dan hebben je een aansluitingstreffer die je weer in de wedstrijd brengt. Kan die nou komen via Benjamin Pauwels. De Belgische dribbelaar. Zie ik het Mike de Wierik op. Hij ziet het rond voor het schot. Pauwels en hij gaat erin. Daar is hij dan lang om let. Het eerste Cambuur doelpunt in het Kooistadion. En hij komt van de voet van Benjamin Pauwels. De Belgische vleugelontvaller is de eerste in het geel-blauw die de fans juichen liet. De tredje en heel duizend fans die in het Cambuurstadion binnen. Ze sjoggen eindelijk een doelpunt. En dat maakt Cambuur dan een boost, Jan. En dan kunnen je misschien in de tweede helft de wedstrijd weer keren litten. Of, want wat gaat het hier makkelijk. Ensona voorbij Jon Jansen. Het is toch net de Leeuwen. Een minuut na de aansluitingstreffer. Maakt het Ensona er alweer 3 in van. En dan is de marge alweer 2. Cambuur liet het te makkelijk gebeuren. Want één stekpaaske. Stoerle Ottersen stiert net op te letten. Thijs Jansen is te let. En Ensona, wilst hij een score verliest, rek het aan. En ze had Cambuur net lang geniertje kennen van die marge van Ian. En dan mat het dus weer in de achtervolging. Maar in de tweede helft sjoggen we net een heel goed Cambuur. Er wordt wel flink wisselen. Onder oren Afolabi, Matthias Natti komen erin. Maar FC Emmen is het dichtste bij een doelpunt. Want Tisse mat er natuurlijk gewoon in. Een grote kans voor Martin, de middenvelder van FC Emmen. Die het alleenig van Jansen stiert. Maar de redding die is goed van de Cambuurkeeper. In de blessuretijd krijgen de Leeuwen dus nog één kansje via Thomas Pol. Maar de redding van Onbehouden is daar. En het budget dat FC Emmen met 3-1 wint van Cambuur. Dat de overwinning op Jong FC Utrecht van Aron Manje een incident blijkt te wezen. En dat de Leeuwen dus voor de 5e keer dit seizoen een nederlaag oprennen. Wat jouwt hij na de 3-1 nederlaag in FC Emmen de meeste zwargen? De manier hoe we deze wedstrijd verliezen. Hè. Van oude seconden in en dan hak het nou niet eens hoe krijg je de bal van achter naar voren. Hè, daar is niet idee hoor. Hoe 6 druk, hebben we niet idee hoor. Daar krijgen we net helemaal voorklander. Maar dat is ik, als de boel wel voorklander was en als je strijd niet eens in een tegenstander, dan komen ze er nog uit. Hè. En dat net 1 keer, maar eigenlijk elke keer. Hè, dus en normaal verschoel ik me nooit achter dat soort dingen. Want hoe kunnen we goed voetballen, hè. Dat heb ik nou net terug. Hè, maar ik dat soort dingen, dan kan ik in een wedstrijd knokken. Dat krijgen we net voorklander. Eigenlijk ben je wel verliezer. Hè, voordat we beginnen. Dat is echt zonde, want dat hebben we net nodig. Ja, ik ben er ook niet zo heel blij mee. Omdat we natuurlijk niet hebben gewonnen. We hebben nog steeds thuis ook niet kunnen winnen. Dus het is wel jammer, maar natuurlijk wel blij om de eerste persoon te zijn die kan scoren in ons mooie stadion. Dus daar wel blij mee. Is dat dan nog een soort van pleister op de wond van de nederlaag? Nee, dat niet. Nee. Ja, ik hoop dat we volle verder zijn. En ik vooral voetballend. Hè.
Ik vond van de week in FC Utrecht voor de 1-0 ik net dat we geweldig voetballen. Hier werd ik best wel lastig. Dus dan kies ik voor voetbal in die ploeg. Ja, dan komt er eigenlijk te weinig uit. Ik had voetbal, maar ik had de hele aan de bal maakt ze weer zulke fouten en slappe ballen en ballen naar de zijkant. En ballen eigenlijk net houden. Dus zo herinneren dat we net de bal hebben willen. Ja, daardoor is hij zelf 40 kwart, maar we kunnen volle bed. Ja, ik denk dat we gewoon te veel kleine foutjes hebben gemaakt, ook gewoon aan de bal, die we normaal niet zouden moeten maken. En ook gewoon de duels niet veel gewonnen, tweede duels ook niet, tweede ballen. Dus ja, ik denk daarom was het heel moeilijk voor ons. Scherven bijeenrapen en op naar Venlo? Ja, ik kist net hoor, maar dat doe ik net. Maar we willen dus net samen kisten. Maar het wordt even wat gebeuren. En dat bleef de moeder gewoon dat ook eerst moeder voor een slag. Ja, wat maakt uit, ik moet thuisbloeien. Ik denk net dat helpt. Nee, natuurlijk net. We gaan toch gewoon terug, maar dan ligt je het aan het kisten. Om daar een keer verliezen, om een paar keer verliezen, dan moet je strijden. En strijden met je allen. En de schussel goede ding, alleen een jood net. Je weet echt ondergrens. Cambuur komt maar net wij uit dat ruchte riegje, want de Leeuwters staan op het zonnetje in de plak. Met 7 punten uit 8 wedstrijden. Boppien binnen Excelsior en FC Den Bosch. De beide koprenners met 7 punten uit 8 duels. Onderin is Jong FC Utrecht de hikkensluiter, met nog altijd maar 3 punten uit 8 wedstrijden. Ontschaffen je dit Cambuurjournaal? Sneun ben we er weer. Een dag na de competitiewedstrijd in VVV Venlo. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Reisma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer.